Nederland. Ik weet er helemaal niets van. Ik ga vandaag op pad om te ontdekken hoe de Turkers een feestje bouwen. Hoerentaat kwamen ze door aangeschud. Om het te levelen tussen het inheemse publiek hier, moet ik toch echt het dialect leren. Dus missie nummer 1, het dialect. Wat mij betreft gaan we nadansen, gaan we iets anders doen. Ja. En jongens hier, zal het brommers kieken of wat voor kleur heeft jouw trekker? Wat voor kleur heeft jouw trekker? En wat was het andere woord? Brommers kieken. Gooi met brommers kie, wat houdt het precies in? Nou, dan ga je zeg maar net aan de andere kant van de schutting staan en dan ga je ja, echt kijken hoe mooi de brommers allemaal zijn. We zijn er net al uitgekomen dat brommers kieken hier een gezegde is. Weet je? Nee, dat is dan neuken, nee. Oh, nou dan is het neuken. Heb jij nog meer tips voor mij? Nou, goede passen of zo. Goede pas? Goede passen. Ja, zoiets. Oké, dan gaan we daarbij houden. Goede pas. Ja, goed passen. Ik wil hoken, wat betekent dat? Hoken. Ja, alles wat met plezier maken te maken. Feest vieren, dat noem je hoken. Ja, dat doen we. Dus je gaat door je knieën en dan? En dan, je doet als je gitaar vast hebt. Ja. En dan ga je op en neer. En dat is hoken. En dan maak ik muziek. Oké, mama, ik wil hoken. Dat is hoken. Een echte hoken, die hoort niet van nullen. Een echte hoken, is never nooit iemand. Een echte hoken. En waar kom jij vandaan? Uit Schijndel. Waar ligt Schijndel? Maaschijndel. Waar? Maaschijndel, dat kennen jullie toch wel? Maas, wat? Maaschijndel, dat ken je wel. Maaskantje? Ja, nee? Laat maar gaan, kut. Wat is het klote weer in jullie dialect? Zoepen tot de brommenkroepen. Hoe? Zoemen? Doorgaan tot je beneden valt. Zoepen door de broeken komen? Dat zeggen ze allemaal voor, hè? Dat weet jij allemaal niet, wel. Nee, dat dacht ik al. Heb ik net een deel geleerd? Ja. Nou, je zegt het wel redelijk, hè. Ja. Dus mijn uitspraak wordt steeds beter met dialect. Ja, vooral doorgaan. Het dialect gaat nog niet zo heel goed, maar ik ben wel klaar voor de volgende stap. En dat is een lekkere boer scoren. Korte pas? Sorry? Korte pas? Wat een pas? Ja? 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 Wat voor kleur tractor hebben hij? Wat voor kleur tractor hebben hij? Geen, is dat ook goed? Geen tractor? Nee, helemaal niet. Op zoek naar de volgende superboer. Wat voor kleur tractor heb je? Wat zeg je? Wat voor kleur tractor heb je? En een rode. Een rode? Ja, een Ferrari onder de tractoren. Ja? Ja, zeker. Ga je vanavond nog brommers kicken? Dat hoort mijn vriendin niet, maar ja. Oh. Goed te pas? Nog wel. Ja? Wat kloten meer, hè? Wordt warm minder nou, ja, maar de weer, bah, dronken. Dronken? Behoorlijk. Ja? Zullen wij eens gaan soepen op de brommenkroepen? Soepen voor de brommenkroepen? Ja. Natuurlijk. Lijkt je dat wel? Camera uit. We hebben het dialect gehad, we hebben het versieren gehad. En nu is het tijd voor een feestje bouwen met de Turkers. Hokken! Hier en Tieten. Bier en Tieten. Eigenlijk gewoon één groot feestpartij. Gewoon een hoop zuipen, hoop feest vieren. Dikke skik. Ik ben Thomas, het examen en ik ga feesten met de Turkers.